W3. En nu ligt het een klein beetje het jaar 2014. Het jaar van de heintjes te weer. En niet van de huntjes. Nee, van de heintjes. Want we hadden het onhandig liedje. Winnaar LVK Toddezek. We hadden ook al de winnaar van het allerslechtste liedje van Limburg. De oud-prins van Susteren. Die waren de heintjes al muug te verrekte heintjes. En ook op de CD van W3 hadden we vast. Staat een heel handig liedje. Met de kids van W3. Met alle heintjes. En nu is dat toevallig dit jaar ook nog het lieflied van de prins van Vastelovensgezelschap, de Vegers uit Venlo. En dan is het de vraag, wie is hij op de bühne het allergrootste kind? Is dat prins Jeroen of zijn het de kinderen van W3? Laat nog handjes zien. Applaus voor de W3-kids. Goed zo, kindjes. En de Vegers trio. Hartstikke goed. Heerlijk, heerlijk. Wat een feest vandaag hier in Venlo. Vastelovend aftrap voor gans Limburg.